Welkom meisken bij Lettergek. En we binnen bij Lettergek op een reportage. Het is spannend, het is geweldig. Je maakt het zo wat live mee. Ik lees 2 dagen later, maar het is wel live bad al hier. Wat bad er in jouw life? Nou, zei eerst maar correct. We ben hier in het... Ja, we gaan een bericht krijgen van iemand die zei... Er zit een dakloze dichter in het parkje. En, nou, wij gaan erheen, want, oh, tja, daar zit hij al. Nou, zitten is het. Hij is net maar goed. Hij hing het er wat bij. Maar ik zeg ze hem vragen waarom een dichter zeg maar op een bankje zit. In het parkje en het begint echt nog te regenen. Niet waar, ik zet maar even een petje op. Zo, en dan zijn we zijn vragen. De man zag er echt een beetje. Ja, hoe zag uit, zeg maar dit maar zeggen. Hallo? Oude groen in de mijnen toen. Prachtig, dit is echt een dichter. Die heeft op straat en meisken. En als je hem zou zijn dichter zien komen, dan moet je hem er goed om denken. Jou eens wat te eten, ik wat te Het is echt, meisken, het is een dichterlijk orakel, kun je wel zeggen. Een orakel. Nou, ik wat Hij had echt een plastic pudde van de Aldi bij hem en dat zit vol met, ja meisken, het zit vol met poëzieën. Ja, ik zal er eens even. Het is Frieske poëzie. Het is prachtig. Wat ik nou lees, oh, het leven is een biem en waar zullen ze Ik had heel toevallig zo'n petflesje bij me. Ik had een pet op, maar ik had een petflesje. Hier ga je wat te drinken, dichter.